Welkom vanmiddag bij deze presentatie. We hebben een klein half uurtje. Jan en ik zullen jullie vandaag meenemen vanuit een aantal resultaten vanuit de expertgroep die wij voor Shopping Tomorrow hebben gedaan. Waarbij wij stellen dat direct marketing onderdeel wordt van je kernactiviteiten, van je bedrijfsvoering. Deze plaat is wellicht bij een aantal mensen bekend, maar het gebeurt nog veel te vaak. Ik ben Niels Beekman, ik ben werkzaam bij Yourzijn. Voor velen van jullie misschien die het programma bekeken hebben, een ander gezicht dan in de aankondiging stond. Ik neem het van mijn collega over die helaas ziek op bed ligt. Dus ik doe vandaag samen met Jenny de presentatie van dit verhaal. We gaan het de komende 30 minuten met jullie hebben over van 2020 naar morgen. Er is een visie ontwikkeld 2 jaar geleden in Shopping 2020. En afgelopen jaar is er gestart met Shopping Tomorrow. Dat was de vraag om van visieontwikkeling te gaan naar concrete praktische oplossingen van oké, als we in 2020 daar willen zijn, welke stappen moeten wij dan ondernemen om daar te komen? En we hebben het vandaag specifiek over direct marketing. Dat was de opdracht aan ons om daar naar te kijken. De oplossing die wij daarvoor hebben is een groeimodel. Die introduceren we hier vandaag in hoofdlijnen. En de verdieping daarvan die kunnen jullie terugvinden op de wiki van thuiswinkel.org, die in, ik moet goed zeggen, maart, april geïntroduceerd zal worden. Ik stond er net al heel even bij stil. Wat wij gedaan hebben is vanuit de visiebepaling, zoals die destijds was bij Shopping 2020, naar vandaag van oké, hoe gaan we dat doen? En voordat we bij de concrete oplossing komen van het groeimodel, willen jullie toch nog heel eventjes meenemen in de wereld van vandaag. Want daar hebben we rekening mee te houden. De uitdaging van de marketeer is één grote ondergronds netwerk van allerlei zaken waar die tegenwoordig rekening mee moet houden. Van data tot aan kanalen, tot aan organisatie, van alles en nog wat. Voor de meesten hier in de zaal ook niet nieuw. We zitten in een revolutie, computers evolueren snel. Dit is misschien wel de grootste computer tegenwoordig. Kent iemand in de zaal de overeenkomst tussen deze twee? Iemand hier bekend mee? Helemaal niemand? Dit is de allereerste iPhone die geïntroduceerd werd. Er zit ongeveer net zoveel rekenkracht in dat destijds zat in de Apollo die naar de maan ging. Dus de rekenkracht en de capaciteit tegenwoordig die je in je broekzak hebt, is vele malen groter dan überhaupt de raketten die destijds naar de maan werden gestuurd. Consumenten veranderen en dat verandert dus waar zij kopen, hoe zij kopen en bij wie zij kopen. En dat verandert dus ook de marketing. Consumenten worden steeds mondiger, nou dat is niks nieuws. Zijn steeds handiger, zijn beter geïnformeerd en willen eigenlijk constant verrast worden. En dat brengt veranderingen in marketing met zich mee. Waar we het vroeger hadden over de zwarte Ford, die kent iedereen wel. Het tijdperk wat zich verplaatst, zitten we nu tegenwoordig in het tijdperk van waar het echt draait om de consument. En waarmee de consument dus ook als uitgangspunt moet nemen. En het niet alleen zeggen, maar het ook daadwerkelijk doen. Want we kunnen de vertaling maken van wat we elke dag al deden. Neem als voorbeeld de foldertjes, e-mail en weet ik veel wat. En stop dat bijvoorbeeld in mobile en dan hebben we mobile marketing. Maar zo werkt het niet. Waar het vroeger was schieten met hagel, is natuurlijk een ontwikkeling die al wat langere tijd in gang gezet is. Gaan we steeds meer naar de gerichtere benadering. Van segmenten naar daadwerkelijk de 1-op-1 benadering over alle kanalen heen. En dat zal zo meteen ook de essentie zijn van het model wat we jullie zullen laten zien. Klanten hebben steeds hogere verwachtingen. Dingen die vandaag niet normaal zijn, zijn morgen misschien wel weer standaard. Denk aan het voorbeeld Jenny van bol.com. Nu bestellen, vanmiddag ophalen in de winkel. De Ubers. De service van Nespresso, waarin je eigen koffie kan samenstellen en direct klaar hebt. Klinkt spannend, maar misschien morgen alweer de standaard. Dus de standaard die verschuift constant van de consument en de verwachtingen. En daar heb je mee te maken en daar moet je aan voldoen.
Consumenten zijn altijd verbonden. Ik neem aan, en dat is een aanname, maar iedereen hier in de zaal wel of een computer, laptop of in ieder geval een mobiele telefoon heeft. Wie niet? Oké, bedankt. maar het is niet zomaar een mobiele telefoon. Het is de controle over je leven. Het is je live remote. Dit is een Amerikaans onderzoek uit halverwege 2014, gesteld aan millennials. Van laat jij je mobiel wel eens ergens liggen of heb je hem altijd bij je? 87% zegt, ik verlies dat ding niet uit het oog. Voordat we de deur uitgaan, pakken we altijd onze portemonnee, de sleutels, mobiele telefoon, dat laten we niet achter de rug. Alleen het apparaat van de mobiel. Je gaat een heel andere functie vervullen, want ook het betaalverkeer komt gewoon in je telefoon, dus hoef je je portemonnee niet meer mee te nemen. En zometeen kan je ook gewoon met je telefoon de deuren openen, et cetera. Dus de techniek blijft zich ook ontwikkelen en wordt omarmd door de consument. En dat gaat sneller dan je denkt. Er is een klein voorbeeldje, is een filmpje van lang geleden, wellicht bij mensen bekend. Jan? Heeft u een mobiele telefoon? Nee. Waarom niet? Nou, dat heb ik niet nodig, want ik word toch niet gebeld of zo. Heeft u een mobiele telefoon? Nee hoor, dat heb ik niet. Waarom heeft u er geen? Nou, ik zie er niet van in. Dan ben je aan het fietsen, dan word je gebeld. Vindt u het belangrijk om altijd bereikbaar te zijn? Ook niet. Ik ben niet zo belangrijk. Ik heb een gewone telefoon, waarvoor moet ik een mobiel hebben? Dat is handig. Maar als ik ergens strand, dan is er ook altijd ergens wel een telefooncel of een boerderij met een boer met een telefoon. Ik heb al een antwoordapparaat, dus thuis ben ik altijd al bereikbaar. Of dien dan terug te bellen als er is gebeld, maar ook nog eens onderweg. Als ik in de trein zit of in de auto gebeld worden of zelf kunnen bellen, vind ik niet nodig. Het lijkt me helemaal niet leuk om altijd bereikbaar te zijn. Ik ben student en ik heb een antwoordapparaat en dat is prima. We hebben het jaren zo gedaan en ik vind het wel goed zo. Ik heb een buzzertje voor hoognodige problemen, denk ik. Maar ik hoef niet continu zo'n piepding op een terrasje te hebben en zo. Als mensen mij bereiken willen, dan kunnen ze dat met een brief doen. En is het dringend, dan ben ik telefonisch thuis te bereiken. Ja, ik weet nu al dat ik hem overal laat liggen. Ik laat hem vallen. Ik ben ook gelukkig zonder. Nou, dit was nog niet eens zo heel lang geleden. We hebben het al over 10 jaar. Maar een filmpje van Bromet, man bij het hond, wellicht bekend. Maar het gaat snel. En ook de Internet of Things, nieuwe apparaten die geïntroduceerd worden, die communiceren, die data verzamelen, waar we nog relevanter kunnen communiceren of klanten nog beter kunnen ontzorgen. Vergis je niet, dit gaat heel snel. Onze klanten, waar ik onder andere voor mag werken, zoals Samsung, maar ook PSA van Peugeot en Citroën, die data, die kastjes, alles wordt al op dit moment voorbereid en zal binnenkort ook gewoon gebruikt kunnen gaan worden in direct marketing. En klanten willen gewoon dat er naar hun geluisterd wordt. Het is misschien een open deur, relevant, persoonlijk, juiste moment, maar klanten willen het gevoel hebben dat zij van waarde zijn voor de klant en dan moet waarde gecreëerd voor hen worden. Een goed voorbeeld daarvan is Starbucks, die daar flink mee aan de weg aan timmeren is en jouw persoonlijke suggesties doet op basis van jouw gedrag, maar ook van waar je je bevindt op dat moment. Je kan je order plaatsen nog voordat je überhaupt in de winkel komt en je koffie staat bij wijze van spreken al klaar. Ook is Starbucks aan de haal gegaan met het mobiele betalen en dat is voor hun echt enorm groot. Dit zijn de cijfers tot 2014. Ik kwam gisteravond laat nog een onderzoek tegen waarin de laatste cijfers gepubliceerd waren, maar daar ben ik even niet meer aan toegekomen. Of een ander voorbeeld van Zappos. Is Zappos bij iedereen bekend? Een grote Amerikaanse online partij die gestart is met schoenen, maar ook kleding doet inmiddels. Zij zijn geen kleding- of schoenenverkoper, maar zij verkopen service en ervaring. Dus je kan voor elke vraag die je ook hebt, kan je bij hun terecht. Een totaal andere manier van de markt benaderen dan gebruikelijk. Maak ik nu weer even het sprongetje naar het model waar we met de expertgroep de afgelopen maanden met elkaar aan hebben gewerkt. Is van oké, als we al deze ontwikkelingen in de markt zien, en we zien dat, oké, hoe gaan we daarop inspelen dan? En hoe maken we dat onderdeel van ons bedrijf? En hoe beginnen wij en hoe kunnen we daarin in groeien? En daarvoor hebben we direct marketing
groeimodel ontwikkeld. Ik ga niet in specifieke inhoud of hele detail ga ik daarop in. We introduceren hem hier vandaag. En hij zal eind maart, april echt voor iedereen beschikbaar zijn. En dan zal het een model zijn wat online is, waar je doorheen kan klikken. En zelf kan bepalen als ondernemer, waar staan wij als onderneming? Waar willen we naartoe? En hoe moeten we dat dan gaan doen? Wat moeten we daarvoor doen? Waar moeten we rekening mee houden? Wat zijn de valkuilen? Wat moeten we absoluut niet doen in deze fase? Want we zien een verschuiving van in direct marketing van de communicatie, van gesegmenteerd naar daadwerkelijk gepersonaliseerd. Maar uiteindelijk gaat het om de mens en de klant en wordt het onderdeel van je core business zometeen. Waarbij dit het model is waar wij toe gekomen zijn met elkaar, die bestaat uit, ik ga hem zo meteen terughalen, bestaat uit vier fases. Van simpel gesegmenteerde klantgroepcommunicatie tot aan daadwerkelijk dat het onderdeel is binnen je onderneming en van je core business. Als omnichannel 1-op-1 klantdialoog. Geen nieuwe woorden, alleen de invulling daarvan en de praktische toepasbaarheid hebben we geprobeerd voor de ondernemers, door en voor de ondernemers in dit land te maken, zodat mensen ermee aan de slag kunnen. We hebben dat op drie onderwerpen geplot. Wat zijn middelen? Denk daarbij aan touchpoints en kanalen die je inzet. De systemen, welke systemen heb ik daarvoor nodig en hoe kan ik dat doen? En wel, als ik al systemen heb, hoe kunnen we die eventueel met elkaar koppelen of zijn die daarvoor geschikt? En een belangrijk vraagstuk in direct marketing en zeker in 1-op-1, hoe ga ik om met content? Daarnaast een belangrijk onderdeel van direct marketing, het stuk data. Dus het klantdata, maar ook de historische data. Hoe gaan we daarmee om? Hoe beheer ik dat? En de organisatie. Een organisatie wordt nog wel eens vergeten, maar als je dit wil gaan doen, dan speelt een stuk cultuur in de organisatie. Heb ik de juiste mensen met de juiste capaciteiten en is er voldoende draagvlak in de organisatie, speelt ook nog een belangrijke rol. Wordt vervolgd in maart, april en dan wil ik Jenny vragen om op elke fase kort vanuit bol.com de cases te presenteren. Dankjewel Niels. Merci. Nou, het is in ieder geval hartstikke leuk dat ik hier mag staan. Ik ben Jenny Lemstra, programmamanager van bol.com. En ik ben verantwoordelijk voor de verschillende projecten om de winkel nog persoonlijker te maken. Het was ook heel leuk om de afgelopen periode te zoeken naar een heleboel voorbeelden. En het is ook leuk om te zien dat wij als bol.com eigenlijk alle verschillende fasen daar gewoon voorbeelden van hebben. Dus het wil ook niet zeggen met het model dat je fase 1 moet afronden voordat je naar 2 kunt. Nee, we hebben gewoon een heleboel voorbeelden die we nu ook nog in kunnen zetten in alle verschillende fasen. De eerste fase is eigenlijk dat ik mijn database gewoon in stukken knip. Hè, stel ik ben een beginnende ondernemer en ik wil voor het eerst wil ik gewoon een aantal mensen bereiken. Hoe doe ik dat? Hè, dat is deze fase. Eigenlijk kijk ik dan wie is mijn klant. Hè, kan ik ze in 2 grote groepen bijvoorbeeld verdelen? En dat kan eigenlijk gewoon heel simpel beginnen. Ja, ik heb een man of een vrouw, kan ik mijn database daaruit in opdelen? Weet ik de leeftijden van de mensen? Of weet ik misschien dat het een gezin is, wat een onderdeel is van mijn database? Weet ik misschien als ik iets met diervoeding verkoop, weet ik welke huisdieren ze hebben? En heeft de klant huisdieren en zo ja, welke? Nou, dit zijn dingen die wij hebben getest. We hebben het afgelopen, vorig jaar hebben we bijvoorbeeld voor de segmenten vrouw. De groep vrouw die we echt uit onze database konden halen, hebben we de productspecialisten een aparte acties laten opmaken. Laten zoeken en de linker nieuwsbrief is ook degene die specifiek alleen naar de vrouw is gestuurd. Ten opzichte van de andere nieuwsbrief die naar de rest van onze database is gestuurd. En wat leuk is ook hierbij is dat je ook echt ziet dat de vrouwenvariant ook daadwerkelijk in die doelgroep significante extra omzet genereert. Dus dat is gewoon eigenlijk heel simpel, een man en een vrouw. En dit is de variant die ik heb gestuurd. Wij verkopen ook diervoeding. En voor ook hier hebben we verschillende variaties opgemaakt. Wij kunnen in onze database een aantal mensen herkennen die kattenfans zijn of in ieder geval kattenvoeding kopen. En het leuke hiervan is dat we ook dit hebben getest met elkaar. En dat je ook echt ziet op het niveau van open rates. De linker variant 45%, het is relevant voor de groepen. Voor de groepen, de uiting was hetzelfde. Alleen het enige verschil is dat ik van de linkergroep echt daadwerkelijk wist dat die mensen affiniteit hadden met katten.
Dus eigenlijk kun je in fase 1, kun je, als je wil beginnen met direct marketing, kun je soms gewoon heel makkelijk al de stap maken dat ik zeg, oké, wat weet ik wel? Nieuwe klant, oude klant, linkerkant van Nederland, rechterkant van Nederland, op postcode. Dus je zou eigenlijk heel snel al kunnen beginnen met fase 1 van direct marketing. Fase 2 gaat een stapje verder, is op basis van profiel. Wat weet ik eigenlijk nog meer? Wat koopt de klant? Wat bekijkt hij? Wat klikt hij? Dat is deze fase. Heeft ook al, raakt al iets meer dan bijvoorbeeld alleen maar data. Het is ook belangrijk dat het binnen de organisatie ook, ook draagkracht krijgt. En ook op het gebied van content. Weet ik bijvoorbeeld, als ik dat stapje verder ga, weet ik bijvoorbeeld of de klant een PlayStation 4 heeft. En misschien weet ik ook wel wat voor soort spellen die klant voornamelijk koopt. Zodat ik mijn content daar helemaal op aan kan passen. Of misschien wil ik de klant wel liever inspireren. Weet ik dat de klant fan is van Coldplay of van iets anders? En kan ik hem op basis daarvan echt specifieke aanbevelingen doen van nog meer van Coldplay? Of juist inspireren naar andere aanverwante artiesten die daarop lijken? Wat wij getest hebben afgelopen jaar is dat ik mijn zoekresultaten heb laten aanpassen. Dus het waren klanten die wij herkenden en die zochten op Assassin's Creed. En waar voorheen eerst alle, het is niet heel goed te lezen, maar waar voorheen eerst alle type consoles hier stonden, weet ik op het moment dat ik de klant herken en ik weet dat hij in bezit de PlayStation 4 bezit, heb ik hier mijn zoekresultaten anders weergegeven op basis van het profiel wat ik van de klant heb. En ook hier zie je dat de omzet per sessie gewoon hoger is. De klant, er staat veel meer relevante informatie voor de klant op dit moment. Een andere test die we hebben gedaan is, dit is onze Nederlandse, onze categoriepagina van Nederlandse boeken. En dit zijn de boekentips die algemeen zijn op het moment dat we de klant niet herkennen of dat we nog niet zoveel van jou weten. En dit is een persoonlijk slot, persoonlijke informatie op basis van welke type boeken ik koop, wat voor dingen ik bekijk en wat voor genre er goed bij mij aansluit. Om op dit niveau klanten te inspireren. En dat werkt heel goed. Fase 3 is de multi-channel klantdialoog. Je merkt hier dat het gewoon echt, je moet dan toch wel weer een stap zetten op het gebied van systemen. Waar je eerst bepaalde recommendations of aanbevelingen had. Die kunnen niet meer heel makkelijk zomaar handmatig bij elkaar gezocht worden. En ook op het gebied van organisatie vraagt het gewoon meer. Wij werken bij bol.com, het is een heel groot bedrijf. Er zijn heel veel verschillende stakeholders. En we hebben eigenlijk maar één website en ook één homepage. En het is bij wijze van met z'n allen bijna een soort van vechten. Wie mag dat beste plekje bovenaan? En dan, als we al heel veel informatie hebben, we weten wat je koopt, we weten welke categorie je koopt, we weten wat je bekijkt. Wat missen we dan nog? We weten dat je in dit geval een elektronica-fan bent en dat geld je eigenlijk niet zo heel veel uitmaakt. Of aan de rechterkant dat je misschien juist wel heel erg prijsbewust bent of een boekenworm. Nou, kunnen we die informatie dan nog verder verrijken met bepaalde profielinformatie? Maak je rationele beslissingen? Heb je hulp nodig van experts? En wat we daarbij hebben gedaan is de informatie die we ook niet weten, niet kunnen afleiden uit de data, misschien ook maar gewoon vragen. Op onze website hebben we in de pagina, in de babypagina, vragen wij gewoon klanten van, mogen we het aan jou vragen? Ben je zwanger of heb je een baby? En we vragen de vervolgpagina ook om aan te geven in welke fase van je zwangerschap je zit. Of hoe oud de leeftijd van je kind is, zodat we daar persoonlijke content, persoonlijke informatie op basis van datgene wat je aan ons verstrekt, kan ingeven. Een ander voorbeeld wat we hebben gedaan is op basis van profielen. De bovenste meneer is in dit geval iemand die heel erg geïnteresseerd is in specificaties van artikelen. En de onderste personen zijn heel erg geïnteresseerd in de mening van anderen. En je kunt daar ook mee spelen. Wat we hebben gedaan is dat we daarmee getest hebben met de pannenset. En dat zie je hier aan de rechterkant hebben we echt ook puntsgewijs verschillende specificaties van de pannen neergezet. Terwijl de onderste hebben we gewerkt met reviewsterren en ook de aansluiting met andere klanten vinden dit heel erg belangrijk. En wat je dan ook ziet is dat vooral de mensen die bijvoorbeeld de mening van anderen erg belangrijk vinden. En door het plaatsen van de reviewsterren stijgt de omzet. Dus om zo op een bepaalde manier aan te sluiten bij wat de klant wil en wat wij van hem weten, kunnen we ook de website een betere plek maken voor de klant.
Dit is een actie van, dit hebben we afgelopen december gedaan. Dit was onze homepage. En dit is eigenlijk de toppositie waar de meest belangrijke en prominente boodschap staat. In dit geval was het de Sinterklaaswinkel. Maar er zijn ook klanten, waarvan wij weten, die eigenlijk nooit iets met Sinterklaas doen. Er zijn heel veel mensen die vieren geen Sinterklaas. Er zijn veel mensen die hebben helemaal geen kinderen of die doen hier niks mee. Maar wat ik wel weet, is dat zij al bezig zijn met kerst. Dus zij zijn eigenlijk al een stapje verder. Wil je ze dan nog de Sinterklaaswinkel tonen als je weet dat dat eigenlijk helemaal niet aansluit? Dat ze misschien wel de winkel weer sluiten omdat ze denken dit is hem niet voor mij. Wat wij hebben gedaan is op basis van datgene wat we van die klant wisten, hebben we de content aangepast. Dus een andere banner. En je ziet dat gewoon het click-through, dus het aantal kliks wat we daarop krijgen en ook automatisch de omzet gewoon echt veel beter was. Echt, het heeft heel veel opgeleverd. En dit is ook een voorbeeld van onze homepage. Dit is de homepage van dit moment. En wat we hier hebben aangepast is, normaal gesproken hebben we altijd een dagaanbieding. Maar als de dagaanbieding niet bij jou aansluit op alles wat we van jou weten, wat er in je winkelmandje ligt, wat je bekijkt, wat je gekocht hebt, waarom pas ik die dan niet aan? Naar bijvoorbeeld een weekaanbieding die ook scherp geprijsd is, die ook goed is, maar die wel aansluit bij wat jij wil. Of in ieder geval wat beter bij jou past. En je ziet ook dat dat ook loont. De omzet op 1000 bezoekers gaat ook echt omhoog, omdat je meer relevantie toont, je sluit beter aan en je laat ook meer zien dat je de klant ook kent. De laatste fase, omnichannel, 1-op-1 klantdialoog, is ook verreweg de moeilijkste, ook voor bol.com, want er zijn nog zoveel stappen daarin te zetten. Het vereist ontzettend veel op het gebied van middelen, data en organisatie. En ik vind het ook echt wel een complex verhaal, want het raakt zoveel. Waar ik jullie mee wil nemen is dus, wat is het dan? De reis van de klant over kanalen heen. Deze klant daar links, die wil bijvoorbeeld een muis kopen. Hij gaat vervolgens naar zijn mobiele telefoon, naar de app van bol.com. En hij legt de artikelen in zijn winkelmandje. Hij legt er nog iets anders bij. En dan komt 's avonds op de desktop, op de computer. Hij denkt, oh wacht, ik had nog een Blu-ray gezien. Die doe ik er ook even bij. Maar het komt er niet van om zijn bestelling af te ronden. Dus wat hij van ons krijgt van bol.com is een mail. Een mail waarin wij zeggen van, oh weet je nog, deze had je laatst neergelegd, maar je hebt hem nog niet gekocht. Om vervolgens op de website de klant nog verder te inspireren met de artikelen die hij bekeken heeft, maar niet gekocht. Misschien sloot ze niet goed aan, misschien is hij het vergeten, konden we hem hiermee prikkelen. Maar het kon ook gewoon zijn dat de aanbevelingen die wij voor hem hadden, of het artikel niet genoeg aansloot. Dus inspireren wij de klant over de kanalen heen met andere informatie. Een ander voorbeeld is, mijn zoontje is binnenkort jarig. Ik heb gehoord over een dvd. Ik hoop dat hij wel op tijd aankomt overigens. En Big Hero, een dvd, leuke verhalen over gehoord. Dus wat ik doe, is ik zet hem op mijn verlanglijstje. Ik maak een verlanglijstje aan voor mijn zoontje. Vervolgens krijg ik ook hier een mail over van, beste Jenny, weet je nog, je had hem op je verlanglijstje gezet. Misschien moet je nog even kijken, want als je vanuit je mobiel kijkt, heb ik nog veel meer leuke aanbevelingen voor je. En misschien is dit ook wel leuk op het verlanglijstje. Of deze misschien. Waardoor ik geïnspireerd word om vervolgens weer naar mijn website te komen, waar er nog meer dingen staat. En de laatste fase, en zover zijn wij als bol.com ook eigenlijk nog niet, is dat ik op het moment dat ik bijvoorbeeld met klantenservice dan bel en ik heb een vraag en ze beantwoorden die naar tevredenheid, dat ze daarna bijvoorbeeld zouden kunnen zeggen van, beste Jenny, ik heb gezien dat op jouw verlanglijstje dat een dvd staat, maar wist je dat die nu in prijs verlaagd was? Hoe cool zou dat zijn als ik dat dan weet? En de klantenservice, een heel ander kanaal, helpt mij daarbij. Omnichannel, over alle kanalen heen. Maar ik wilde het ook even met jullie denken. Het gaat ook niet altijd goed bij bol.com. Ik vond het toch wel leuk om even met jullie te delen dat wij ook wel eens iets over het hoofd zien. Want op Valentijnsdag, ik geef net aan, het is toch niet zo heel moeilijk. Of tenminste, de eerste stap zou kunnen zijn, deel je database in tweeën. Man, vrouw, het is wel handig als je de juiste uiting naar de juiste doelgroep stuurt. Wij hadden per ongeluk op Valentijnsdag hadden wij de verkeerde uiting. De vrouwenversie naar de mannen gestuurd en andersom. Beetje onhandig. En ook deze, we misten de klant eigenlijk wel heel erg. Maar ja, misschien om nou 6 keer te attenderen dat we hem heel erg misten, dat is misschien een beetje te veel van het goede. Hij schreef er een mooi berichtje op dat wij klonken als zijn wanhopige ex. Nou ja, dat was in ieder geval niet de bedoeling. En als laatste, we wilden deze klant inspireren. Maar of het nu was het inspireren tot eten van zuurkool voor 20 jaar lang, dat weet ik eigenlijk ook niet.
Maar goed, dus er zijn wel. Dit was een klant die een Metallica fan waarin wij One Direction een popbandje wilden aanbevelen. Was hem net niet. Maar goed, hiervan kunnen wij wel leren en alle andere testen die wij doen om het uiteindelijk allemaal nog beter te maken. Dit zijn eigenlijk voorbeelden van over alle vier de fasen heen. In het model, wat Niels eigenlijk ook al aangeeft, komen ook gewoon eigenlijk vragen te staan. Van ja, wat als ik nu wil beginnen? Wat moet ik doen om meer een profiel op te bouwen? Wat voor dingen, zeg maar? Waar moet ik aan denken? Wat zijn mijn do's en wat zijn mijn don'ts? Binnenkort staat hij, Niels zei het al, maart ongeveer staat het model, is dan beschikbaar. Dus ik zou zeker zeggen, kom terug en waar mogelijk vul het ook aan, want het is een interactief model, hè, voor ons en van ons. Dus dit is wat wij aan jullie wilden vertellen. Bedankt voor jullie aandacht. Ja.